Beste reizigers, door weersomstandigheden rijden er minder intercities tussen Eindhoven Centraal en Sittard. Reist u met NS? Houd rekening met een langere reistijd en drukkere treinen. Plan uw reis kort voor vertrek in de reisplanner. Kijk voor meer informatie op ns.nl. Dear passengers, because of adverse weather conditions, fewer intercity trains will run between Eindhoven Centraal and Sittard. Please check the journey planner